Zo, hier hebben we de Vogue bakfiets. Een bakfiets die ik van Marktplaats heb gehaald. En technisch in de zin van elektrisch is die in orde. Accu zit erbij, motor doet het. En de display werkt ook goed. Maar zoals je ziet, geen kettingkast. De bediening van de versnellingen is defect. Dus daar moet een nieuw voor komen. En het belangrijkste, maar dat is bij al die bakfietsen met een houten opbouw. De bak, die was helemaal vergaan. Ik heb nog wel wat onderdelen, dus ik ga hem proberen te herstellen. Ik zit alleen met één punt wat ik niet snap. En dat is dat dit zo afloopt naar beneden toe. Ik dacht dat het gewoon horizontaal moest zijn. Maar deze die loopt af naar voren toe. Ik ga eerst nu eens even de restanten van die bak eraf halen om meer zicht te krijgen op het frame. En te kijken of dat allemaal in orde is. Nou, ik moest eerst even wat kabels losmaken, zodat die beugel, het handvat, eraf kon. En nu is het dan zover dat deze onderplaat losgemaakt kon worden. Het is niet in heel beste staat. Het is allemaal nat losgekomen. Dus ik denk dat we die onderplaat zullen moeten vervangen. Dat is dan niet anders. Even kijken. Wat belangrijk is, is dat deze plaat met die rondingen erin, die is nog goed. Nou, dit is ook al een keer vervangen zo te zien. Deze plaat is nog wel goed. Nou, hier zien we dan het frame waar de bak op rust. Ja. Ik zie nog niet direct een breuk, bocht of andere afwijking. Maar zoals je ziet, ja, die lijn die loopt gewoon af. De voorkant is beduidend lager. Ik vind het toch een beetje typisch. Als je kijkt, even zien, kan jullie het zien? Ja, deze beugel hier zo, dat is waar de centrale as, een hele dikke bout, doorheen loopt. Dat is deze. Ja, die is zo zwaar uitgevoerd en zit bovendien aan deze twee framebuizen vast. Ja, dat is gewoon niet verbogen. Het kan ook bijna niet, zo zwaar is het. En dat is de enige manier om die stand te wijzigen. De bakfiets ligt even op zijn zij. Ik heb één wiel eraf gehaald. Was voor mij ook voor het eerst. Ik dacht, nou, je kunt hier wel aan draaien, want er zitten twee platte kanten aan. Maar je kan beter aan de binnenkant die moer losdraaien, de remklauw losdraaien en wegkiepen. En dan kun je hier zo het wiel uitliften. Dus dat gaan we aan deze kant even doen.
Zo. Deze eruit. Kom maar. Die even een slagje los. Zo. Dan draaien we deze aan de kant. Zo. Zo, daar is hij al. Even uitkijken met die remklauwen. Die moeten niet kapot. Nu moet de centrale bout, zeg maar de as waar alles omheen draait, die moet eruit. Dit is 30 en de moer is 34. Ja. Eerst de moer. Dikke ring eronder. Oh, hij komt al. Dat is mooi. Zo. En daar is die. Oh, daar gaat hij. Nu zag ik niet helemaal wat er gebeurde, maar deze die viel hier eruit. En hoe zit dat met deze? Ja, dat zal waarschijnlijk deze geweest zijn. Oh, er valt een lager uit aan die kant. En hier zit ook een naald lager. Het was een hele klus. Maar ik heb nu 2 verbindingen losgemaakt. Die. En die. En daar heb ik hem ook losgemaakt, zodat hij kon gaan scharnieren. Want wat ik wil is dat de hele ashouder iets zo doet, waardoor het hele plateau wat vlakker komt te zitten. En ik ga nu het frame erbij pakken, alles horizontaal afstellen en dan hier en daar vastpikken en daarna netjes vol lassen. Alles is opnieuw vastgelast. Deze. Het plaatje wat voor de verlenging zorgt is vastgelast. Bij al mijn laswerkzaamheden kwam ik er ineens achter van dat hij zo scheef stond kon ook wel eens door iets anders gekomen zijn. Waarschijnlijk heeft een overbelasting plaatsgevonden. Als je voorin heel veel gewicht plaatst, bijvoorbeeld een volwassene gaat daar zitten, al zijn gewicht, dan krijg je dat deze balk waar alles aan hangt, dit is een vast punt, dat wil wijken, het uiteinde, dan moet iets meegeven. En ik ben er volgens mij achter wat het is. Je kan er zo tussendoor kijken. Dus deze balk, zelfs met die dubbele plaat erop, is gewoon doorgebogen. En daardoor hing dat ding zo naar beneden. Kijk, we hebben de stand nu gecorrigeerd. Dus nu is die weer mooi vlak. Maar dat is dus blijkbaar het gevolg van overbelasting. Zo, het frame is dus klaar. Dit zijn de lagers voor de bakfiets. Het voorste sturende deel wordt opgesloten met deze 2 konische lagers. Ik heb ze grondig schoongemaakt en nu moet er weer een hele laag vet in de lagers.
Dat is 1. De bedoeling is dat je het er aan de zijkant induwt, zodat het er aan de bovenkant weer uitkomt. Het is weer aan elkaar gemonteerd en de lijnen lopen nu een stuk beter door. Dat wil zeggen, het loopt mooi horizontaal in de lijn van het frame naar het achterwiel.